Maar kan het door? Ja, zo zit je aan het nu kijken en kijken of het reageert tegen elkaar. Cameraman, die ken ik ook wel. Goed zo. Hi, dag, Sjaan Dijksma, hallo. Nou, zullen we maar gaan zitten? Ja, ja, natuurlijk. Ja. Goedemorgen voor iedereen die nog niet gaat opnieuw. Maar je in grote of een stuk over. Kopje koffie? Ja, ja, koffie wil ik heel goed. Het ging niet helemaal zo. Proberen van het geld wat ze betalen iets te overhouden, zodat we af en toe iets leuks kunnen doen. Met kerst of met Sinterklaas of noem maar op. De ouderen. Ja. En die doen dus allerlei dingen met elkaar. Die trainen met elkaar. En dat mensen die dezelfde belangstelling hebben voor ons. Een welzijnsorganisatie. Dus oké. Okay. En wat is Scope? Scope, dat is een welzijnsorganisatie. Ik kom hier niet vandaan, hè? Dus, ja, sorry. Een welzijnsorganisatie. Dus, oké. Okay. Want voor ons zijn de afdelingen, en zeker voor mij in Twente, heel belangrijk. Daar kunnen we inspiratie op doen en we werken ook goed samen. We zijn hier nu in een wijkcentrum en hebben gesproken met mensen die vrijwilligerswerk bijvoorbeeld doen in huiskamers voor ouderen die eenzaam zijn. En landelijk praten we ook op dit moment over een plan van aanpak om eenzaamheid onder ouderen tegen te gaan. Dus dan is het voor mij heel nuttig om naar Almelo te komen, om te kijken wat doen ze hier, wat kan er nog beter, hoe kunnen wij helpen. En misschien moet er dan ook wel landelijk steun komen voor gemeenten. Ik heb u gezien op een foto met minister Hugo de Jonge. Het waarvan? Ik heb heel veel momenten dat ik hem zie. Want ik heb natuurlijk veel debatten met hem. Hij is minister verantwoordelijk voor volksgezondheid. En ik ben woordvoerder zorg namens de Partij van de Arbeid. Dus dat betekent dat wij vaak met elkaar de degens kruisen. Maar wel altijd vanuit een soort positiviteit. Van hoe kunnen we ook in de zorg een aantal zaken verbeteren. En staan wij hier nu tegenover de toekomstige commissaris van de Koning in Overijssel? Nee, dat staat u niet. Het is jammer. Ja, dank voor het vertrouwen. Maar nee, ik ben in Den Haag op mijn plek. En ik heb natuurlijk niet voor niets een plek op de lijst ingenomen. En onze fractie heeft mij daar denk ik ook nodig. Dus daar ga ik me met energie voor inzetten. Dank u wel. Ja. Ja, we willen graag een miljard in of zo. Ja, dat soort dingen. Ja, gisteren.